Zorgen over daklozenkamp aan de rand van Vlissingen zonder voorzieningen en zonder toezicht. Dit is wachten op ellende. Het is wachten tot de eerste dode hier valt. Dat er mede verkracht gaan worden. Er is helemaal niks hier, helemaal niks. En verder in deze Zeeland nu. Is dit nou een rotonde of een kruispunt? En onduidelijkheid over afbreken paardenstallen. Goedenavond. Een groep van zo'n 15 daklozen en verslaafden uit Vlissingen heeft zich verzameld in een stuk bos in Rittem. De gemeente Vlissingen weet van de situatie. En hoewel de groep nu voor minder overlast dus zorgt in het centrum, zijn er ook zorgen. Mercy Kabelmans, verslaggever, je houdt je al langer bezig met de daklozenproblematiek en met name dan in Vlissingen. Wat moet ik me voorstellen van dat kamp? Nou, ik moet zeggen, het is een heel mooi gebied, midden in de bossen, bij Rittem in de buurt. Alleen ja, het is niet een romantisch plaatje van gezellig met z'n allen op de camping. Het gaat natuurlijk om een hele kwetsbare doelgroep. Ja, het is een trieste situatie om het daar zo te zien. En er zijn dus ook zorgen. Nou, er had dus iemand ons gebeld, wiens familielid daar ook verblijft. En hij zei, ik wil jullie een keer meenemen om daar te gaan kijken. Hij wil wel anoniem blijven, omdat het een persoonlijke kwestie betreft. Mijn schoonbroer, die al 30 jaar als heroïneverslaafd door Vlissingen loopt, die woont hier ook. Deze mensen hebben hier helemaal niks. Ze hebben geen enkele faciliteit, helemaal niks. Zitten hier zonder water, zonder stroom, helemaal niks. Toch zal menig winkelier of binnenstadbewoner het prima vinden dat deze groep verslaafden hier een plekje heeft gevonden. Sommigen zorgden namelijk geregeld voor overlast in het centrum van Vlissingen. Dat kan ik mij ook helemaal voorstellen. Dat is ook zo. Dat kan niemand ontkennen. Dat is een win-win situatie, maar hier zitten 15 man minimaal bij elkaar. Waarschijnlijk nog veel meer. Dit is wachten op ellende. Het is wachten tot de eerste dode hier valt. Dat er mede verkracht gaan worden. Er is helemaal niks hier, helemaal niks. Varkens in Nederland hebben meer rechten. Hoewel de melder begrijpt dat er niet 1, 2, 3 een oplossing is voor de problematiek van deze groep mensen, is hij van mening dat de gemeente Vlissingen wel iets zou kunnen doen. Op zijn minst dat er dicties worden gezet, dat er een watertappunt komt, dat er gewoon naar een klein beetje wordt omgekeken. Het zijn en blijven mensen. Kijk hoe ze nu zitten, onder zeiltjes, letterlijk. Ze kunnen hier niet tot december zitten. Dat bestaat niet. In de kou, in de regen. Dat is gewoon godsonmogelijk. Ja, klare taal. Ja, dit vraagt natuurlijk om een reactie van de gemeente Vlissingen. Ja, de gemeente Vlissingen is op de hoogte van dit daklozenkamp. De burgemeester is er zelfs ook al een keer zelf gaan kijken. Ja, we hebben natuurlijk gevraagd om een reactie, maar het is vakantie, reces. De burgemeester kan de komende weken niet reageren en ook niemand anders kon dat doen. Nou, we weten wel dat er regelmatig handhavers hier langskomen op dat terrein. Ook de politie komt regelmatig langs. De vuilnis wordt zelfs opgehaald. Hulpverleningsinstanties hebben ook deze mensen in beeld. Maar ja, het is en blijft natuurlijk wel zo dat die mensen daar zitten en er niet constant toezicht is over wat er allemaal gebeurt. De mensen weigeren zelf ook hulp. Wat zeggen ze zelf over die plek? Ja, ze zijn zelf eigenlijk best wel tevreden. En dat komt natuurlijk ook in het centrum. Zijn ze natuurlijk niet overal welkom. Ze worden opgejaagd. En daar zitten ze natuurlijk eigenlijk best wel rustig. Toen wij daar kwamen was niet iedereen daar even blij mee. Snap ik ook. Ook al is het openbaar terrein. Ja, het is toch een beetje hun privédomein geworden. Ja, en veel media-aandacht doet hen ook niet altijd even goed. Maar goed, wij zijn er wel om maatschappelijke problemen aan de kaak te stellen. En dit is er wellicht wel eentje. Gelukkig waren er ook wel bewoners die wel iets wilden zeggen, waaronder Nathalie. We hebben een plek. Ik heb nou van de burgemeester ook gehoord van, wow, zit het daar lekker. Daar hebben we er geen last van in de stad. En we zijn best wel bezig. Alleen, kijk, qua financiën is het gewoon een ramp. We moeten eten, weet je, overleven. Soms dan ontstaat er ruzie. Maar ja, hoe moet ik ervan zeggen, de plek is wel goed, weet je wel. Want dan weer, het is een berg, we hebben een berg in Vlissingen. Maar je kunt de mensen ook daar niet verbieden om een tent op te slaan, toch? Nou ja, dat is de vraag. De grond is van de gemeente Vlissingen. Jij en ik mogen ook niet zomaar overal ons tentje opslaan natuurlijk. Er wordt natuurlijk ook veel drugs gebruikt, er wordt gedeeld. Maar het is gewoon een ontzettend lastige kwestie. Want ja, je kan ze wegsturen, maar dan, ze moeten toch ook ergens heen.
Het lijkt me gewoon echt wel een situatie die niet eeuwig houdbaar is. Nu is het weer nog goed, maar ja, dat gaat natuurlijk ook veranderen. Dus ik ben heel benieuwd hoe dit verder gaat. Mercy Kamermans, dankjewel. Opnieuw een inbraak bij een milieustraat in Zeeland, deze keer in Goes. Daar zijn in de nacht van woensdag op donderdag elektrische apparaten gestolen. Deze week vroeg de Zeeuwse reinigingsdienst nog aandacht voor de vele inbraken in milieustraten. Het gebeurt zelfs dat dieven met een boodschappenlijstje op pad gaan. Naast elektrische apparaten worden ook vaak kabels en ijzer gestolen. En daarom werken sommige milieustraten nu met zware sloten op containers. Naar nu bekend is geworden is een 46-jarige man uit Aardenburg deze week om het leven gekomen bij een ongeluk net over de grens bij Knokke-Heist. Volgens de Belgische politie was er sprake van een eenzijdig ongeluk waarbij de Aardenburger 's nachts op zijn bromfiets tegen een verkeersbord aanreed. De hulpdiensten probeerden hem nog te reanimeren, maar de man overleed ter plekke. In Westdorpen is een leegstaande boerderijwoning afgebrand. Het gaat om een gebouw uit 1913 aan de Autricheweg dat al jaren leeg stond. De brandweer liet het huis gecontroleerd uitbranden en voorkwam dat het vuur oversloeg naar de bosjes om het gebouw heen. Goesenaren ergeren zich nog steeds aan de rotondes in hun stad. Vooral de rotondes in de buurt van de Woonboulevard. En dat terwijl de gemeente een aantal maatregelen heeft genomen om het veiliger te maken. Deze rotonde achter de Woonboulevard is eenrichtingsverkeer geworden. Maar fietsers vinden hem nog altijd gevaarlijk. Weggebruikers houden zich namelijk niet altijd aan de regels. Nou, de auto's rijden niet helemaal rond. Ze rijden maar zo ze zelf willen. De een rijdt dus wel zo rond en de ander rijdt gewoon langs de andere kant. Dus als fietser moet je dubbel opletten wat of ze doen. Een stukje verderop is de volgende rotonde. Daar kruisen heel veel wegen en fietspaden met elkaar. Ik rij ook auto, dus ik vind het eigenlijk voor allebei is het eng. Je moet heel goed opletten, want fietsers komen van alle kanten. En als je met de fiets bent, dan moet je dus opletten of iemand ook wel echt stopt. Dus het is best wel risico. Een rotonde blijft echt moeilijk. We moeten echt goed oppassen. Vooral, kijk, ik rij ook auto. Ik moet naar links, naar rechts. En ik moet ook die voetpaden kijken. En het is een beetje te veel. De gemeente Goes wacht nog op resultaten van een verkeersonderzoek om te kijken hoe bepaalde rotondes veiliger gemaakt kunnen worden. De stremmingen bij de grote Noordzeesluis in Terneuzen die vallen voorlopig mee. Sinds begin deze maand kunnen de sluizen niet optimaal gebruikt worden door de lage waterstand in het kanaal van Gent naar Terneuzen. Door die lage waterstand geldt er ook een diepgangsbeperking op het kanaal. Maar de vertragingen zijn behapbaar, zegt Koninklijke Binnenvaart Nederland. Vanwege de vakantieperiode zijn er minder schepen en door de grootte van de Noordzeesluis kunnen veel schepen tegelijkertijd passeren op het moment dat het waterpeil wel in orde is. De BBB en de Tweede Kamer wil opheldering van het kabinet over de dreigende personeelstekorten bij de Zeeuws-Vlaamse brandweer. Door Europese regels kunnen zeker 30 brandweervrijwilligers die in België werken geconfronteerd worden met dubbele sociale lasten. Sommige vrijwilligers moeten hierdoor mogelijk duizenden euro's zelf voorschieten en dreigen in de financiële problemen te komen en hun brandweerwerk neer te leggen. De toekomst van stichting Huifbedrijden Walcheren blijft nog altijd onzeker. De gemeente wil dat de stichting haar paardenstallen bij Veren afbreekt omdat die zonder vergunning zijn neergezet. De stichting protesteerde en won een rechtszaak, maar er is nog steeds geen duidelijkheid over die stallen. Terwijl die volgens de stichting onmisbaar zijn voor het therapeutisch paardrijden en het huifbedrijden. Kwetsbare kinderen en volwassenen dreigen nu de dupe te worden. Dit is Victoria. Ze is geestelijk beperkt en kan nogal eens gestrest zijn. Maar als ze eenmaal op het paard zit... Ja, lopen. Zelfstandig paardrijden kan ze niet. Onder begeleiding van een fysiotherapeut rijdt ze met grote regelmaat hier aan de rand van Veren, bij stichting Huifbedrijden Walcheren. Jaarlijks worden hier zo'n 3000 ritjes gemaakt met een paard of huifbed. Tony is hier al vanaf het begin bij, als vrijwilliger. En ziet wat dit voor volwassenen en kinderen met een beperking doet. Die mensen die komen er gespannen op en die gaan er na een paar stappen met de ponies. Dan ben je zo al gelijk helemaal ontspannen. Victoria, vind je leuk? Zeg maar ja of nee? Zeg maar ja of nee? Zeg maar ja. Ook Sedard is vaak gespannen. Zijn begeleider is blij dat dit mogelijk is in Zeeland.
Ja, heel mooi. Dat dat gewoon hier kan op Walcheren of in Zeeland. En dat we dat ook mogen doen met de kinderen is fantastisch. Ja. Wat doet dit nou met Cedar als hij dan zo paard rijdt? Daar ontspant hij van. En dan wordt hij vrolijk van. Hij leert ook gewoon wat beter rechtop zitten voor zo'n rondbalans. Maar vooral de ontspanning, dat is het belangrijkste. Fysiotherapeut Mieke is nauw betrokken bij de vele duizenden ritjes. Vooral het huifbedrijden, waar hier speciale aandacht voor is buitengewoon goed voor mensen met een beperking, merkt zij. Het huifbed, je ligt vrij op de ondergrond. En meestal kan je niet zelfstandig zitten. Dus zit je in gordels in een rolstoel. En dan lig je dus helemaal vrij op dat huifbed. En dan kan je alle ledematen bewegen zoals je wil. Goed voor lichaam en geest dus. Maar na 15 jaar lijkt dit te verdwijnen. De gemeente Veere wil de paardenstallen op het terrein bij de stichting namelijk weg hebben, omdat deze toentertijd illegaal zouden zijn neergezet. De stichting heeft al eens een rechtszaak hierover gewonnen. Maar de gemeente gaat door tot aan de Raad van State met de kans dat het hier weg moet. Dat zou ik heel erg jammer vinden. Omdat er eigenlijk geen vergelijkbare plek is waar dit kan. Waar je kunt gaan paardrijden, zo buiten en in het bos kunt wandelen te paard. Of met het huifbed hier rond kunt rijden. Want vooral met het huifbedrijden worden specifieke eisen gevraagd voor het pad. Eigenaresse Lydia probeert ondanks de juridische druk het beste ervan te maken. Ja, als de stallen weg zouden moeten, dan hebben we echt een groot probleem. Want we kunnen niet onze paarden, zoals de gemeente dat voorstelde in de laatste rechtszaak, ze kunnen tussen het struikgewas. Daar zijn onze paardjes te oud voor en dat zijn ze niet gewend. En ja, dan zou dat kunnen betekenen, en dat hoop ik echt niet, dat het misschien wel zou moeten stoppen. En dat zou voor heel veel mensen vreselijk verdrietig zijn. De gemeente Veere wil nog niet op de kwestie reageren. Na wat bewolking in de ochtend kwam vanmiddag de zon steeds vaker tevoorschijn. Het bleef overal droog en het werd vanmiddag 24 tot 26 graden. Er stond weinig wind. Morgen wordt het weer een fraaie zomerdag met flink wat zon. Het blijft ook weer droog. Het wordt wel warmer met temperaturen zo tussen de 25 en op sommige plekken 27 graden. Zondag en maandag zien we wel wat meer bewolking. Vallen er misschien wat buien. En vanaf dinsdag volgt opnieuw warm en zonnig zomerweer. Op onze website en social media kanalen zie je nog veel meer. Op onze socials zie je bijvoorbeeld deze vrolijke verkeersregelaar uit Rotterdam. Hij regelt al een week het verkeer in Oost-Soeburg bij de brug. En dat doet hij vol overgave. Komt-ie mevrouw, komt-ie maar. Ik laat die mensen lachen en zo. Ik vang ze op met een vrolijk gelach. Maar ik ben ook zo met mijn werk bezig. Ik kan niet stilstaan. Ik heb ook op een hoop plaatsen gewerkt, maar hier, die warmte wat die mensen me hier geven, hebben ze zo gekregen. Ja man, bedankt man, bedankt. Kom mevrouw. Eat your lip, suck it hard, suck me easy wrong. En tot zover deze Zeeland. Nu morgen zijn we er weer vanaf 6 uur 's avonds. Dan ook weer met het weekoverzicht erbij. Nog een fijne avond en alvast een mooi weekend.